weer terug. Want in Turkije lig jij nu op je rug. Al die mannen met snorren daar in Istanbul. Ik weet zeker dat de hele lel snapt wat ik bedoel. Ja, tante Dees laat zich verleiden aan de Bosporus. Voor een klein beetje borsthaar en een besnorde kus. Ja, tante Dees laat zich verleiden daar aan de Bosporus. En alleen zitten wij hier al Nooit, kinderen, heb ik mijn carrière te grabbel gegooid. Maar nu blijkt dat dus toch lang leven lol. Want u gooit zichzelf iedere avond met jeuks en Turkse mannen vol. Oh ja, tante Dees laat zich verleiden al aan de Bosporus. Door een klein beetje borsthaar, besneden piemel en een besnorde kus. Ja, tante Dees laat zich verleiden aan de Bosporus. En alleen blijven wij hier al Ja, tante Dees laat zich verleiden daar aan die Turkse Bosporus. Door wat borsthaar, besneden piemel en een besnorde kus. Ja, tante Dees laat zich pakken door iedere Turkse man. Alsof dat in Amsterdam niet ook kan. Nou, wat heb je daarop te zeggen, tante Dees? Kan dat soms niet gewoon helpen? We hebben al blij dat je ook Turkse mannen. Maar tante Dees, die laat zich pakken daar aan de Bosporus. Ze wordt verleid door een klein beetje borsthaar en de eerste de beste besnorde kus. Ja, tante Dees laat zich verleiden. Straks blijkt het geen Turk, maar gewoon een Rus. En alleen blijven wij hier al